In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens haar opstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Thuiswerkje is net altijd ideaal en er ben genoeg kantoorruimtes hier. Maar een werkplek hier is duur. Wat een stuk goedkoper is hier via Carex. En die zitten in de Veensnes. Mag ik daar vragen wat je precies doet? Ik ben freelance journalist en fotograaf. En fotograaf, oké. Ja. En hoeveel of jouw kantometer heeft er nodig? Nou, eigenlijk helemaal net volle. Dus zie ik ze gewoon een rondte voor West in Broek. Ja. Kist. Natuurlijk een beetje gezelligheid, Ja. orenmeesken. Zodat de een ander een beetje helpen kist Ja. en gezelligheid op zich. Nou, dan stel ik voor dat we even naar een plakje daar rijden. Wat voor plak is het, krijg? Nou, het is een kantoorpand. Heel vroeger had er een wenningstichting zitten. En ja goed, daarna had het 4 Friesland daar zitten. En nu is het leeg, nu is het te Cape. En ja, om de boel net leeg te laten, dan verloedert het gewoon heel snel. En wij het in beheer kregen om daar de mensen maar te helpen die tijdelijk gewoon huisvestingproblemen hebben. En in dit geval binnen het bedroekers. Als je dit pand hebt, waar zit ik al in bedroekers in. Klanderij. Mensen krijgen nu heel goed een kantoorruimte. Nou, daar leren ze dus heel veel mensen kennen, gezelligheid, netwerken, een ander helpen. Wij proberen dan verschillende beroepers een beetje bijna te zetten, dat we net alle dezelfde beroepers ter plaatsen. En dan krijg je een beetje dat broedplaatseffect. En hoe doe je hem dat? Doe je hem met een soort idealisme of is het big business? Ons doel is de leegstand op te lossen. Dus echt wat met de leegstand te doen. En de mensen die wij plaatsen, zo goed mogelijk te plaatsen. Dan denk ik, ja goed, wij zijn maar een trekje mensen. Ja, al een familie, dus wij moeten gezond wezen. De auto's moeten ik erin broeien. En nou ja goed, wij vregen een minimale vergoeding om het mogelijk te maken. Op het moment ben ik bezig wat wapens in het spul te krijgen. En dan ben ik bij een laser bezig. Daar zit ik in op een oude auto. Ja, we zijn beide nog aan het afstuderen. We hebben nog een derde persoon erbij die moet voor ons tekenen, het tekenwerk zeg maar. En wij zijn inderdaad programmeurs, zorgen dat alles werkt binnen de game. We zijn nu aan het vergaderen over onze oranje trip in Canada. We gaan een trip maken in Canada met de vasthangende immigrant naar Ontario. Oké, dus je bent toneelmakers? Ja. En daar hebben we het nog even over hoe het ging en hoe komen we eruit. En wat zijn de komende plannen voor dat komt hier. Momenteel de e-mails. Dat moet ik natuurlijk ook doen en ik check natuurlijk de voorraad zodat alles weg kan. En je vader is In de loods, ja. Zijn het drukke tijden? Ja, joh. Het is niet aan te slepen. Ik ben op zoek geweest naar huurpandjes en dat is voor een kleine ondernemer zoals mij toch wel aardig prijzig. En Carex valt gewoon goed te doen voor mij. Maar het kan zijn dat je er over een maandje weer uit moet, Ja, hè? dat kan, dat is het risico, maar weet je, dan komt er wel weer wat anders voor in de plaats. Dit hier ging je dag. Oké. Mooi uitzicht. Ik vind hem wel wat ongezellig. Ja, dat is een gezellig mandje. Creatief is.